Welkom op de 10e aflevering alweer van Beleef Kerkrade TV. Hij bij de imposante hoeve Nieuw-Erestein, waar de restauratie nu achter de rug is in Hoeve oes 1753 en gelegen in de schitterende Amstelvallei. Voor kindervorige gasten, en dan jullie toch even op een papiertje kijken wat ik wel jenne van je. Bij mij en er dus kunt door Jos Gerards, hij is mede-eigenaar van de Jumbo in Kerkrade, en hij kunt vertellen over een zeer bijzonder plekplegeractie. Huub Freuls en Twan Ruiters komen vertellen over 100 jaar Excelsior, een eeuw theaterverein Excelsior. Maria Stams, Jos Hermans, John Curver, Anne Driessen vertellen over een burgerinitiatief in Egelser, over het koelleven, Belied Kiekelu. Patou en Carla Paffe komen vertellen over het Euregionaal Living Statue Festival Kerkrade. En dan hadden we nog in het terugkerende, al weet ik het nummer, onderwerp over vie terugkerende vie onderwerp, hier over Iba en vie en verlossen aan het woord René Zijbe. En dan een verlangzaam zo naar het einde van het programma, misschien nog wel het hoogtepunt, die het Edmondstaal van Limburgs landschap als de Hoeve en de Villa Nieuw-Erestein kijken. Al met al de moeite waard om een stundje te blijven zitten, lieve dames en heren. Beleef Kerkrade TV, veel plezier! Ja, dames en heren, onze eerste gast vanmiddag bij Beleef Kerkrade TV is een hele bevlogen ondernemer uit Kerkrade, Jos Gerards van de Jumbo supermarkt. Ja, dat hoef je niet erbij te zeggen. En voor jullie denk ik niet zozeer aan over de supermarkt op zich, maar wel over een hele leuke actie die binnenkort gaat beginnen. Jos, goedemiddag. Goedemiddag. Leuk dat je hier bent. Dank je. En nou ja, ik val maar meteen met de deur aan de hoes. Vertel over die actie. Ja, vertel over de actie. Wat is het? Het is Beleef Kerkrade historische plaatjesactie. Het is een verzamelalbum waar de liever kunnen sparen voor stickertjes. In totaal bijna 250 stickertjes. Met eigenlijk historie van Kerkrade. Van zo'n beetje alles. Ja. Van gebouwen tot rode JC wat er vuur kunt. Sport, cultuur, vervoer. natuur, alles. Alles. En dat is dan precies, moet ik me voorstellen, denk ik, wie de voetbalpleertje en wie de keertje voor de verdonnerstig ziet zo. En wie al die andere... Voor de verdonnerstig ziet zo is gewoon een stickertje sparen en dan krijg je korting. Ja. Nu krijg je bij gekker €10 in boodschappen, krijg je zo'n om voor de stickervelletjes te leggen. Ik zal even zien wie het werkt. Is het stickervelletje, dat kan ze gewoon ganz makkelijk open scheuren. Die daar niet al wel veel die ik zelf weer kan plekken. En dan mag ze open en dan zitten de stickertjes in. En die plek ze vervolgens in het album. Ik zal hem eens openmaken. Nou. Bijvoorbeeld dit is pagina van, bekende kerkradenaren. Ja. Nou, dat zijn een aantal stickertjes die ze kan verzamelen. Of die kan ze sparen, die zitten daarheen. Die kan ze hier opleggen en met het album voorlezen. Als ik een historisch overzicht van het verleden van Kerkrade. Hartstikke leuk is dat. Ja. En ook tamelijk uniek, denk ik. Ja, heel erg uniek. Ja. Tenminste, ik ben er nog net in Kerkrade tegengekomen. En ook met angerstickeracties, het is echt zo'n lokale... Lokaal, ja. Het is echt lokaal. Beleef Kerkrade en de gemeente, maar ook een hoop verenigingen en vrijwilligers ons zich over ingezet om die foto's van waar vinden ze die, waar had die nog, om dat te verzamelen in het gemeentearchief, maar ook verenigingen aangeschreven die dat aangeleverd hadden. En op die manier kan er album voorkomen. Ja, en dat is een samenwerkingsactie met Beleef Kerkrade. Met Beleef Kerkrade, ja. Dat is echt heel leuk. En dat ding is natuurlijk ook, hof ze ook dat nu een ruilen en kinderen die aan duur kunnen stoven, stekers en sparen. En, Uiteraard, er is ook ruilmiddagen gepland om die op den duur ergens te gaan doen. Volgens mij de hub in het centrum is in gedachten om dan een ruilmiddag te gaan organiseren. En dat allemaal samen met Beleef Kerkrade. Ja, dat is echt heel leuk. Ja. En
ik ga nog je lezen dat ze ook nog met een ander interessant thema bezig is. En dat is de eenzaamheid. Ja. In Kerkrade. Is het een met het ander nog verbonden of zijn het eigenlijk aparte thema's? In principe is het een apart thema. Echter, die kunnen ze wel aan elkaar linken. In die zin dat ze zegt van hoe ze er bij bijeenkomsten, wie onder andere een ruilmiddag, maar ook die lui die eenzaam zijn. Wellicht dat gaat eens voor de jeugd dat die lui naar de winkel komen, gaat gaan sparen en met anderen in aanraking komen. En ja. Ja, en hopelijk dat we door dat kunnen doen. Dus dat die eenzaamheid, voor deel aan die coalitie. Ja, wat is dat precies? Wat is dat? De coalitie tegen eenzaamheid? Eenzaamheid, er zitten diverse groeperingen, hè, zo maar te zeggen. Nou ja, los van de gemeente, wat is het dan nu wat er is, instanties, noem maar op, maar ook ondernemers, Niddeling, Vuur als Jumbo, maar ook collega supermarkten wat erin zitten. En op die manier proberen we dat te doen. Afgelopen jaar, coronajaar natuurlijk, lastig om dingen te organiseren. Maar waardoor wel toch die eenzaamheid gaat toegenomen is, ben ik bang. Maar vooral een aantal dingen gedaan, waaronder op een gegeven moment een koffiemomentje in het Westhoes enzovoort. En waar speelt zich dat vooral af, die eenzaamheid? Achter de 4 uur. Ja, maar bij jongelui of bij oude Veel toch wel oude lui. Misschien alleen staan en zo, die de duur niet meer huis komen. Ja, klopt. Ja. En dat is ook wel landelijk een probleem. En ja, door we Vuur als supermarkt kunnen helpen, want dat is natuurlijk Vuur als supermarkt, laat zich voorzien de lui die wat duur uitkomen. En niet die heen blind, maar door we het kunnen doen, dan proberen we dat. Ja, en misschien junsen ons extra duur uit voor zo'n stekertje, weer weet. Weer weet, wij zal het zeggen. En kinderen zullen nog eens aan het lezen, dat is enig. Ja, een hele hoop win-win. Heel hoop win-win. Ik bedoel, bij een pagina, daar zit ook een stuk beschreven natuurlijk. Een stuk geschichte. Dat moet ik eerlijk zeggen, ik ga naar ganz deur gelezen. En een ganz hoop dingen, dat wist ik ook niet. Nee. Ik vind het heel erg interessant eigenlijk. Ja. Maar ook wellicht voor nieuwkomers in de stad, die komen met z'n boek doorgelezen. Ze hadden toch enig idee van wie Kerkrade door die jaren heen geworden is. Zo'n actie. En wanneer kan er voor jou rennen? 6 april. 6 april? 6 april gaat het beginnen. Ik heb begrepen dat de uitzending gaat eerder is. En wellicht ben ik alles in de hoes handen. Dat ik zei, ik ga ze al uitgeven. Want we kunnen natuurlijk ook gewoon niet wachten om daarmee te zo vlot mogelijk? Zo vlot mogelijk. Oké. Zo vlot mogelijk. Ik hoop dat de jullie ervoor sparen. Ik ook. Hartstikke bedankt voor het gesprek. Alsjeblieft. Jos, bedankt. En dames en heren, op naar de Jumbo, zou ik zeggen, voor een helling van de boodschappen natuurlijk, maar ook met name voor die leuke stickeren en het boog. Ja, ik ga het over bij historisch Kerkrade. Nu zijn we eigenlijk ook bij historisch Kerkrade, maar levende historie, zoals ze kunnen zeggen. De toneelvereniging Excelsior besteedt dit jaar 100 jaar, viert het eeuwfeest. Eeuwig Excelsior is hun motto voor dit jaar. En bij mij dus zitten de heren Huub Fruls en Twan Ruiters van de theaterverein. Heren, van harte, welkom, 100 jaar Excelsior. Wie jullie dat vieren? Dat is toch een ongelooflijke mijlpaal voor de verein. Dat is natuurlijk niet dat we niet vanaf dit jaar aan gang zijn. We zijn dan meer 3 jaar met hem gang. Door corona hadden ze natuurlijk tegenspoed, om het zo maar te zeggen. Maar dit jaar hebben we een programma gemaakt. De officiële opening zoals je 6 januari, met de corona natuurlijk. Gelukkig vuurvastelof, want jongen maar alles op. Dus hebben we het officiële openingsfeest gehad op 26 februari, vastelof en zaterdag. En dan kan er een de spang zien, 100 jaar Excelsior, wat je er mitglied toe gaat krijgen als cadeautje, wat voor het janse jaar zo moeten kunnen dragen. Ja. Goed, wie wint, hebben we dan een feestprogramma gemaakt, hebben we een feestcomité vuur. En dat feestcomité had, we vangen het natuurlijk helemaal aan, met de eierzitzung.
Die is er nog niet geweest, nog 2 maal te zien. Maar leider is ja wel uitverkocht. Leider. Dus nu hoef je niet met te verhoren. Nee, niet met te verhoren. Maar er zijn allemaal voor, ik kom niet akkaat en wie komt door akkaat. Dat je maar één ding, er moet vreugd werden of jouw vreugd. Voor 12,50 beste vreugd. En dan als ze allemaal voorkeur voor een kaartje. En voor €20 is jouw vreugd, dan hadden ze zelfs 4 kaarten gekregen. Dan maken we nog niet reclame. Dat is allemaal het is een honderd besteed, maar reclame. Dus wel ze zeker zien van de eier ziet, ze weet zich voor je club, voor die kaartenbouw, dan werd Frank van de Excelsior voor enige minimaal bedrag. Ja. En nu het eeuwfeest. En dan vraagt ze natuurlijk af wie kunt ze dan wie kent ze Frank werden. Ja, dan moet ze naar de site voor ons joh, er is een link erop. En dan kan ze zien wie ze Frank of jouw Frank kent werden. En de site zien voor schön, direct in beeld. Ja. Dus dan kunnen jullie moeten je opletten en zich opschrijven en hopsakee op internet. En dan kunt dat joh. Prima. Dan hadden we in 6, 7 en 8 mei een groot theaterfestival, dat noemen we Spel zonder Grenzen. Dat had natuurlijk ook met te maken met de grens, waar we straks weer in het jaar weer met de revue of musical, om het zo te zeggen. Daar. En dat werd dus gehouden in de locatie. En dan je er Twanstrijk, je weet niet over vertellen. Dan, vertel maar Twan, vertel maar. Ja, daarom hast du mich ja mitgebracht. Ja, was vertellen war. Für Hannes gedacht, wie kennen we nu theater, ik keer gewoon best op de kaart zetten. En ook voor een groter publiek toegankelijk maken. En dan gaan we 8 vereinen uit de regio ingelangen. En die hun spelen op 8 verschillende locaties in Kirchhof. En dat zijn Limburgse vereinen? Dat zijn Limburgse vereinen, hij uit de buurt, uit Heerlen, uit Bochum, uit Wilder en uit Kirchhof zelf natuurlijk, want hij werd ook veel theater gespeeld in Kirchhof. En van 8 verschillende locaties wordt het theater niet verwacht. Ik neem een locatie boerderij Langoer tussen de Keuye. Ja, Nicole Lenzen gaat de groep regisseren en helpen. En daar gaat de groep onder ons van Wilder die junt spelen. En ja, tussen de Keuye. Dus ik zou zeggen, nu verkeer ik gewoon. Kom kijken en laat dich verrassen. En als je nou een ander voorbeeld van tussen de Keuye en midden in de stad? Of, natuurlijk in de Hub. In de Hub werd theater gespeeld tussen de Burger in de leeszaal van de Kinger, daar werd ook gespeeld. Voor je op Abdij Rolduc, natuurlijk waar alle klavertje weer van Kerkhof moet ook vertegenwoordigd zien. En hier een leuke locatie is vielleicht ook Highlight International. Ah ja. Ja, dat grote bedrijf, die grote hal die door aan het industrieterrein ligt. En die hadden een prachtig eigen theater met een geweldige lidshow. Ja. En door je theaterschool kijkt, die ook in de bühnenproeven die je daar spelen. Ja, en dat is jongeren, dat zijn vooral jongeren. Ja. Dus ik ben erg benieuwd wat die met dat netje doen. Want er heeft de leidje zat, ik zorg dat 2 techniker van mij geven en die helpen die kinderen dan. Nou, dan weet je het. Ja. En wanneer houdt ze dan ik ga een poster meegenomen, maar het is 7 en 8 mei in Kirchhof. Op diverse locaties. Wat had ik nog niet genoemd? Event Design, de winkel van de René Engels. Waar aan de Stieweg. Tussen al de krom en de prul wat daar steekt, ligt, hangt. Daar werd ook gespeeld. Ja, nou ja, geweldig. En een ganse leuke locatie vind ik ook de gemeentewerf. Dus waar die lui van de gemeente werken die normaal de straatring houden en de lampen verzorgen. Die hadden een hoop auto's en in de gemeentewerf is een garage waar de auto's werden onderhouden. En in die garage daar we voorspellen. Dus ja, het werd echt een uniek festival. Verrassend. Ja, dat was wel zalig, denk ik. 7 en 8 mei. Ja, 7 en 8 mei. En we moeten een beetje opschissen natuurlijk. En nu geldt dan een ticket en bepalen zelf wie speelt op welke van die 2 dagen naar welke voorstelling. En op de site kan ze die keertje bestellen en ook aangeven. Ik wil om 2 uur naar die voorstelling en om 4 uur je nog naar het Flexi-forum. Daar spelen we ook. Ja.
En wat nog meer dit jaar, jongen? We moeten een beetje... Ja, dan kiezen natuurlijk in Dan doen we hen sneuren. Tuurlijk. In november de grootste musical, ja. Nux Nuits op de Nuitsstraat. Daar ligt nog een hotel over bij de Knup. Ja. Daar speelt zich alles af. Dan oma werd 100 jaar. En dan om hen weer een groot feestje houden. En dan kiezen we een stuk 100 jaar geschichte wat die grond die Nuitsstraat had afgespeeld. Dus, En dat is in het Parkstad Limburg Theater. dat is in het grootste theater, want er is de bühne te klein voor om 2000 man te kunnen ontvangen. Dus huiver van de bühne. 10 man moeten spelen om daar zoveel leute te krijgen. Maar daarom, ik heb voor 3 dagen gekozen, dat is 4, 5 en 6 november. Ja. En dan Hanford Jansen, ja, je had zo ongeveer. Daar speelt de oma Greet, Greet heet ze, die werd 100. Ja. Ik ga nog al gezien. Ik ga al bekendschap met haar iemand. Dat is dan een proeven of we zijn benieuwd. We zijn heel erg benieuwd. En ja, 100 jaar Excelsior. En daar past natuurlijk bij, misschien aan de sluis van het gesprek over Ita Koete van Jansen uitzending aan Weide, aan uw vereniging. Misschien een jaar een klein beetje van de geschichte. Excelsior is opgericht in 1922. Ja. Er waren genootschappen, kerkgenootschap die vonden het nodig dat het meer theater moet je door. Ja. Maar er was ook jeder parochie een eigen theater. We hadden in de 50 jaar zelf een federatie en toneelgezelschap die die dus bestonden, zelfs met Simpelveld erbij, waar jeder vierde een eigen theaterverein houden. Dat wordt de kerk wel in Henghoorn natuurlijk. Door jong vrouw mee in die tijd. Ja. Kan zich dat nog voorstellen. Ja. En er had zelfs, dat is natuurlijk echt heel leuk, het allereerste programma is er nog. De onschuldig veroordeelde heet De onschuldig veroordeelde. Is volgens mij is het een Frans drama of niet? Of, nou, wat me op is gevallen ook in die 100 jaar, dat we enorm archief hadden, waar we alles gaan kunnen verwaren. En dat we veel drama's hadden gespeeld. Terwijl we pas sinds voor dialect zijn te spelen en de stukken van de hand stelt, want toen die broek. Dus doe echt een plaats in te spelen en dat het de kluchten en de blijspellen zijn die komen. Daarvoor is veel drama's. Ja. Want ik ga in 1972 een stukje lezen dat het niveau te neervongen en dat je zin maar om er te komen dan. Ja. En er is een wending komen dat we toch te veel jongeren erbij aan te krijgen. Waar er nu nog van in de verein zijn, maar die zijn daar ook al nu nog wel met de 60, 70 jaar. Ja, en het zwijk voor ons dit jaar, ik meen het handelisaat is, begin jong leden erbij krijgen. En dat hebben we ook gehad, wie voor 70 jaar bestonden met schießende box. Toen hebben we Jans veel nieuwe leden erbij krijgen, van nieuwe leden bestaan van zo'n 40. Dat is ooit 44 geweest, maar natuurlijk verloofd, natuurlijk gestorven leden. Dus zitten we nu allemaal op 40 man. Ja. 40 man zijn vrouwelijk. Jeugd kent ze allemaal broegen. Jeugd kennen ook. En we hopen natuurlijk met die samenwerking met Kiek, die het Janse jaar bij ons proeven en nog theater spelen, door je doorstroom van te krijgen dan. Dus, van de jeugd moet ze het aan. Dames en heren, aan de televisie of op internet, van de jeugd moet ze het aan. Och, Excelsior besteedt 100 jaar. En het jubileumjaar, dat vangt nu richtig aan, kan men zeggen, met de eierzietsing, met het prachtige theaterfestival op verschillende locaties. Ik krijg ook zoveel vereinen uit Limburg. En natuurlijk het hoogtepunt, de musical in november. Begonnen sinds 1922, toen koet ze nog binnen voor 25 cent plus 10 cent voor gemeentelijke belasting. De prijs zal er jet aangeslagen dit jaar, maar het is niet minder de moeite waard. Dames en heren, 100 jaar Excelsior, freudig erop. Het eerste onderwerp, dat is een burgerinitiatief. En daar volg je natuurlijk af, wat is dat? En wat betekent het burgerinitiatief nu in de praktijk? En daar Junfort overhan een heel bijzonder burgerinitiatief in Egerse. En ik begrüß aan Minge dus, met de dames te beginnen, Maria Stams. Hoeft verder weinig introductie nog een keer, kunstenaar, beeldhouwer, zijn dochter Anne Driessen en de heren Jos Hermans en John Koerver. Slaven, niet Koerver, maar Koervers. Ja. Koervers zelfs. Ja. En zij komen vertellen over dat
initiatief, het Koel leven. Ja. En nou ja, u zit de initiatiefnemers, u had het idee. Het is begonnen uiteindelijk dat voor een folder in de bus kroegen, ik woonde op de plek waar de rotonde gaat komen ongeveer. Het gaat over een rotonde. Het gaat over een rotonde op de Worbigerweg, Remburgerweg. Midden Egelsen. Nou, net midden Egels, een beetje aan de rand van Egels, allemaal. En daar kroegen we schrijven van dat er Worbigerweg gans op Nuits aangelegd wordt en dat er dus een rotonde ging komen. Waarop ik meteen zo het houden van, nou dan moet wel op een rotonde het schuns komen. En toen ben ik eigenlijk met de John een beetje via Facebook in contact gekomen. En aangezien er John en de man van de mijne is, ja, en volgens door Ganskot bij de mijn Julia liggen. Ja, dat zien wij ook wel op de Ja, precies. Dus de lamp brandt nog allemaal. De lamp brandt nog allemaal, dus. En dan wordt natuurlijk het punt gekomen van, ja, wat kunt we dat doen? En zodoende zijn we bij elkaar gezeten om het ideeën uit te werken en wie of wat. En door is uiteindelijk het Koelleven, het monumentje, een beetje wat verwoorden dat het gaat van de koelen moest gebeuren. Ja, dus op die rotonde moet een monument komen. Daar moet een monument gekomen, ja. En dat monument, dat klopt. Ja, want de rotonde is eigenlijk zo'n beetje het middelpunt tussen de mijn Julia en de mijn Laura. En dat zal noorderhand ook blijken. Dat is ook top. Waar die rotonde nu is dat ook zo ongeveer een scheidslijn die... Van de Velbies ook, ja, van de breuk. Dus daar moesten 2 koelen Egels er komen. Ja. En als ze met de Laura kunnen verstaan. Want dus in 1926 is de Julia-exploitatie gegaan, omdat ze toen niet de middelen hadden om door die Velbies in te komen. Oh, de breuklijn. Precies. Ja. En dat is noorderhand, is dat op 3 plaatsen waren gelukt. En toen ontstond het idee, dan moet hij op die rotonde, wend hij al je kind, dan moet dat niet de Blommenperk zien of een insectenhotel, maar dat moet je weer Precies. over de koel. En ik hou wel een beetje ervaring met tijdvensters aanvragen bij de gemeente. Zo ben ik dus uiteindelijk zo in de pen gekropen en hand voor dus in de mail geschikt naar de wethouder. Want die tijdvensters, dat zijn die transparante foto's die van een keer gingen op diverse plekken. Ja. Onder andere in Egels en monumenten, handgestangen, koelen, etc. Precies, bij alle ingangen van de koelen. Totaal 12, strak. Ja. En toen zijn we dus uiteindelijk met de gemeente in contact gekomen en ja, Joost, dus de wethouder Weijers, daar zijn wij echt wat steun van, zo dat ook wel zitten. En daar kregen we ook een beetje het idee van, er mag traag beginnen, gaat maar eens kijken hoe het schip strandt. En toen zijn we natuurlijk gaan informeren van, wie hebben we daarvoor vragen. Ja, en toen? En mensen dan gaan een Egels doen uiteindelijk. En verhandeling plaatselijk kunstenares, al u dat Maria de naam niet gaan scheren, maar zodoende zijn we bij Maria. En Maria is natuurlijk het idee van dat wildier en het is gewoon ontwikkelen van wat kunt we ervan maken. Want dat is nog al een heel andere tak van sport, zal ik maar zeggen. Of een idee nou, wat zou dat voor monument werden? Ja, en daar is het Maria natuurlijk. Maar de gemeente ook sowieso, de taak ook van, we steunen helemaal achter het initiatief, maar dat is uw pakje aan. Ja. Dus ook wat betreft de sponsoring en het geld bijbrengen, dat hand voor bijna voor 80% zelf moeten doen. De gemeente heeft wel gefaciliteerd en gaat nog faciliteren. Daar zijn we ook hartstikke blij mee, maar de sponsoren die zijn... Dat is natuurlijk een prestatie van niveau, kan men zeggen. In coronatijd zeker. Hè? Ja, dat is het moment natuurlijk om naar de dissie van de dus. Zie je, hij zit 2 dames, die van het woord had je gehoord, Maria's, Stams en dochter Anne Driessen. Wie wordt dat, wie ze bij u komen? Met de vraag van... Nou, ze komen bij mij, Anne wordt toen nog in Duitsland. En ze zag de vraag, kan ze het voor de koelen maken? Ze dacht in eerste instantie aan een man met een afbouwhamer. En de koelput met een afbouwhamer. En toen dacht ik, enerzijds, dat is er zo vaak uitgebeeld. Ja. En anderzijds denk ik, de koel wordt meer wie alleen... En een man met een afbouwhamer. Ja. En toen ben ik goed denken aan verschillende ontwerpen gemaakt. En uiteindelijk vind ik het schön zo, wenn ze de
rotonde kunnen optellen om het verleden te laten zien. En van daaruit zijn eigenlijk de basisvormen ontstaan. Dus eigenlijk 2 stukken van de rotonde die opgeknipt zijn. Dus John gaf al aan dat de velbis er ligt en er loopt en dat er 2 koelen waren. En op de buitenkanten had ik de stukken van de koelen uitgebeeld. En immer wanneer het ontwerpen was, dan had ik het naar John geschikt en gezegd van, kijk John, ik vind eigenlijk, hij kunt steeds nu schacht Laura, maar dan moet schacht Hendrik zien. Maar dat is wel verwarrend, dus immer weer kort gesloten van wat wil ze. Dit is dus de Laura, dit is van de Julia. Met de koelmoer, de schacht, die we allemaal kennen, die in Egelsen zitten. En in de schacht zit eigenlijk een venster wie een kerkenvenster. Oh ja. En dat had we eigenlijk ook wie een kerk uitgevoerd. Ja, de boogvorm komt uit de architectuur van Julia. Ja, want du bent natuurlijk heel erg bekend voor die beelden, kan ik zeggen, portretten, hè? Geboetseerd en daarna in brons gegoten of wat dan ook. Van de Nicola Ploem bijvoorbeeld, van de Koning zelfs. En is dit nu heel ander werk of? Stuk. Dit is de kant van de vrouw, van het gezin. Dat zijn we samen uitvoeren. Ja. En dat is gewoon heel anders. Dat is gewoon een geschiedenisles. Dat is ook echt, dat kinderen vragen van wat moet dat doen en wat is die vrouw toe en wat dit dat jongetje doen. Ja, en wie kunt dat eruit zien in het echt? Is dat dan geschilderd of? Is een kleur. Kleinrelief. Een kleinrelief. Ah. Ja, dus zie je ook, maar ik weet niet of het te zien is, dat er overal lijntjes ingetekend zijn van een plaat is zo groot dat ze alles ook kunt optellen en dat het dadelijk door de A-nummer, door Jan Hanze aan de moeren bevestigd kan worden. Ja, okay. Want er werden echt moeren gemesteld. Ja, en dit is relatief voor mij heel braaf. Heel netjes. Het is heel figuratief, precies. Ja. En de andere kant, dus dit is 2 kanten voor de John, 1 kant voor de geschiedenisles en 1 kant voor mezelf. En de tweede 8 lagen, zo zwart wie de kool. Ja. En daar had ik portretten in uit van de mijnwerkers. En als het dan gelijk er staat, dan kun je het er... Kunnen er zo goed zitten en er staat er nog geen tussen. Ja, dat is de wedding korte stalen plaat en er komen figuren in, zoals de lift van boven de onderging. Dus het is echt met... Een gans verhaal. Heel speciaal. En heel veel symboliek. Ja. En wie is uw rolverdeling dan? Behalve dat er moeder en dochter zitten, dat snap ik wel. Maar. Anne, dank eerst dat een beetje zou helpen. Ja, in het begin kreeg ik een beetje... Ik had een keramiekopleiding in Duitsland gedaan. Ik ben pottenbakkersgezel. En ik dacht eerst van, dan kom ik om te ondersteunen. En dan deed mam het meeste. Maar dat bleek eigenlijk... Ik bleek een hele hoop handigheid te hebben en een hele hoop meneren van... Als het zo deed, gaat het vlotter. Ja. Waar Maria veel kunstacademie had gedaan. En veel meer met propjes en du hast echt ambacht in de vingers. Ik had echt een ambacht. Ja, en bij de pottenbakker stond ik spreuk. Bij de eerste meester waar ik gewerkt had, hong een bord aan de gevel. Ons ziel, hoogst productionsergebnis. Dus dat was echt het idee van, het moet een productie zijn en vanaf dag 1 zou het fijn zijn als we die dingen kunnen verkopen. En, dat is geen angst. Bij mij is het onefficiënt. Ja, onefficiënt. Ja. En is het de eerste keer dat dat zo samenwerkt of hadden we dat? Ja, en dat is echt de eerste keer. Ja. Dus er is een hele hoop uniciteit, unieke dingen heb je er dus. Niet alleen dit, maar de samenwerking, het burgerinitiatief, dat had ik ook nog nooit over. En Egelsen. Ja, en wat eigenlijk merkt is dat ze het deze, maar dat er eigenlijk een ganse hoop lui bij betrokken zijn. En die samenwerking tussen John en de vrouw die de folder had ontworpen, Karen Veldkamp die de folder had ontworpen, de A-nummer die het gaat uitvoeren, de gemeente. Ja, een groot samenwerkingsvoorbeeld. Ja. En tot nu toe is iedereen er heel enthousiast over, dat is ook wel frappant. Ja. Verdacht. Verdacht is ook wel. Wekt dat enthousiasme op en dat over vertelt. Dus. En kent ze nog het vertellen misschien aan het einde van dit
fijne gesprek. En de dochter vanaf je. Hij werd er trots van, of niet? Ja, zeker. Dat staat al. Ja, het coole hebben, wat zei dat al? Alles van de cool zet hij in. En ja, de onthulling die we eigenlijk willen doen rond mei. Ja. Maar we zitten met een schaarste periode, waardoor stenen en staal wat moeilijker te krijgen zijn. En ja, we moeten afgaan. Ik kan niet precies zeggen wanneer. We hopen voor de zomervakantie, maar anders dan gaat het later weer. Maar het gaat er komen, dus dat staat buiten kijf. Dat zit vast. En de mijnwerkers en Egelser en de mijnbouw, maar ook Kerkroor, Beleefkerkraden uiteraard, die dus ondersteunen daarbij bij die hele onthulling. Dus we zijn gewoon blij. Volgens mij is dat in jouw hang bij u. Dus we kunnen volledig op het succes vertrouwen en we hopen dat we vlot in de socials zien wanneer we allen naar eerder kennen om te kijken. Bedankt voor dit gesprek, heel mooi. Dankjewel. Als ik een dagje kon veranderen, dan lijkt het mij ontzettend fijn om even net als zoveel anderen een keer niet bang maar vrij te zijn. Als ik voor even alles kon, dan kroop ik snel uit mijn kokon, vloog door de wolken naar de zon. Op en overhoor en ontdekte door het vechten pas hoeveel ik eigenlijk nog kon. Maar er zijn soms momenten, dan wil ik heel graag meer dan ik kan en droom ik altijd van even vrij kunnen bewegen zonder angst en zorgen leven. Laat mij je vlinder zijn, laat mij je vlinder zijn. Nooit een masker hoeven dragen, met mijn vleugels uitgeslagen. Laat mij je vlinder zijn, laat mij je vlinder zijn. Na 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 Ja, we gaan even naar de evenementen, activiteiten van half april tot begin mei in Kerkroor. En dat vindt aan op de 14 april, White Thursday, op de markt voor de 10e keer alweer. 16 april is Zwaailichte dag op de markt. 23 en 24 april
is IBA Open Weekend 4. En dat speelt zich al af hinger het gemeentehuis. En dan kan je kijken naar wie dat met het nieuwe project is door. De 27 april is Koningsdag. Dat werd uiteraard ook gevierd in Kerkhof. De 1 mei is het stoffenspektakel. En wat ook de 1 mei is Emma Kok in Concert Parkstad Limburg Theater in Kerkhof. En dat steekt natuurlijk ook Jans in het zegen van de nieuwe plaat, de nieuwe cd, de nieuwe single van het Emma Laat Mij in Vlinder zijn. En dan 30 april, en dat is enige ons nieuwste onderwerp, trek hij dus het regionaal Living Statues Festival Kerkrade. Van het van dus, nu Patou en Carla Paffe. Van ze welkom. Schön dat er hij zit en vooral het Patou jedes vertellen over het Living Statue Festival in Kerkhof. Du bist zelf ook zo Living Statue. Hast du nog een schön Kerkisch woord voor of je dat dan nog niet? You living statues, ja. Ja, dat is Engels. Een levend standbeeld. Ja. Een levende standbeeld. Wat du bist een levend standbeeld. Dat is die passie, om het zo maar te zeggen. Ja. Wie is dat zo gekomen? Kannst du daar even vertellen? Wie? Toen ik 7 jaar. Ja, 7 jaar oud. 2014. Ja. 14, ja. Ja. Toen zijn we naar Arnhem gegaan. Ja. En er worden wereldkampioenschappen. En Dus die bestond ook al. Ja. Wereldkampioenschappen voor living statues. ja. Ja. En toen voelden we al in de smaak. En toen zei ik tegen papa en mam van, dat wil ik ook doen, hè. En die dacht van, Ja, die dacht laat er maar niet moeilijk grap daar te hoor, zijn. joh. Ja, dat je wel even. Ja, en toen kwam de kracht van, kracht van... Voor het zeuren. Ja, kracht van het De zeuren. kracht van het zeuren, dus dat hulp wel. Ja. Oké. En toen zei papa en mam, ja, je mag een mail schrijven tegen die vrouw van de organisatie. Ja, want dan wil ze ja met je doen in Arnhem. Ja. Dat houdt ze niet vuur nog, weet je dat? Ja. Zo's. En wat mag het dan in die wakker? Ja, ik wist... Wat gebeurt daar? Het voel je Jan zeggen, maar ik vond het Jan interessant, ik wilde het ook doen. Ik wist ook niet, maar ja, ik vond het Jan chic toen. Ja. En dan, wat wil ze dan, wat spoort dit dan het niet zo aan? De kostuums of het toneelspel, of dat is natuurlijk ook een stuk spel, of het verkleien, of... Ik denk dat het zo van, dat is interactie met het publiek, dat het meer wordt, zodat mensen entertainen. Zo. Ja, en houdt ze dan voor al zoiets door? Ik doe wel toneel, maar verder eigenlijk niks. Nee. Dus door naar Arnhem en toen sloeg de vlam in de pan. Ja, hè? En toen toen zat Carla, nee, hierop. Nee, ik denk, ja, dat kan niet, dat gaat niet. Dus ik hou ook gemaild met de organisatie. Die zei, het wordt zo jong. En het houden ze het, ja, maar ik ken dat, ik doe dat. Nou ja, nee, dat jong niet, want die zeggen, je, du krijgt een podium. En dat podium, dan moet ze dan nog al iets zien staan. Het kan je niet zo 7 stoelen daar, ik 10 minuten die stangen had en du denkt, het is te kort, En dat kan niet. Dat kon ze niet toevertrouwen, dat Nee, is een dat argumentje van der leeftijd. is het. Nou ja, uiteindelijk had het zelf in een mail geschreven op zijn kinderlijke manier. En die mevrouw die belde toen en die zei, ja, ik kan het eigenlijk niet meer staan om een walsen te komen. Kijk. Maar ik iemand spreken. Dus die mevrouw die zoos met de partout aan de telefoon en die houden het over. En ik huur het partout zei, nee, dat snap ik. Nee, maar ik ben er ook heel goed in. En ik dacht, heel goed in, dat had ze nog nooit gedaan. Maar het was heel overtuigd van die kennen. Ja, en een beetje bluffen had ze dat wel je door. Ja. Dat vind ik toch wel erg leuk dat ze dat durft. Ja. En toen best nog janger. Ja. Maar dat durft ze niet meer toe, dat had ik gelezen hoor, op, ik weet niet meer, op internet, op Facebook, weet niet meer. Dat durft ze niet aan het concours, aan de wedstrijd zelf mee toe. Ja, eigenlijk voor spek en bonen zo. Hè. Ja, voor spek en bonen. Ja, het was spannend. Ja, het kon niet zoveel Het succes juryrapport. ligt toch in de reactie van het publiek. Ja, hoor. ja. En die wordt. Ja, die waren wel Ja, die waren wel enthousiast. Ja, Het ja. partout had noen ze het, maar het nog zijn optreden van toen Ja. kijkt, dan zei het,
oh wat erg, dat wordt toch je standbeeld. Maar ja, Jood, zo groeit ze. En dat is prima. Ja, en dat is nu ook wel weer om een jaar of 7, 8 weer. Hè? Ja. En waar zitten dan nu de verschillen? Wenn ze doen, wat voor type hassen dat doen? Deze zelf met in Kerkhof? Ja. Maar verklap ze dan heel wat, of wat? Ja, mag je verklappen? Nee, Dat zou er niet toe. Zal maar uit, Is een uitbeeld. Nee, oké, dat waren we nu even, los was verrassend straks. Ja. Maar nu pakken ze een ander type. Kan je nog wat zeggen? Politieagent, beklad. En die hand voor oog. Politieagent? Ja, beklad. En dat is een soort van, de politie, ze meestal illegale doelpunt. En dan jongens beklad, posters, graffiti. Ja, het horenbeeld wordt helemaal beklad wordt met graffiti en heen op de rug houden maar een affiche van wat in de hoogte ter voet wordt wel gezocht en dan met het telefoonnummer. Dus dat is ook echt is wel wie het op dit moment heet. Ja. Nu hand niet meer zoveel respect voor de beelden die er zijn. Dus ja, daarover een beetje proberen op in te spellen. Ja. Dus ook nog maatschappelijk verantwoord ook nog, waar zo met boken en houden. Ja. En hoezo is dan dat truc is, zeg maar, want vaak is het, wenn ze net in het schutteltje aan je is, dan doen ze het en dan werden jullie verrast. Hoezo is dat bij de politie, maar toch nog niet zeggen? Nou, in de zomer hou ze een waterpistooltje. Ah, kijk. Ja, en toen in de zomer als Lu een muntje gooide, dan zo... Ja, met het wasser. Ja. En nu ben ze al helemaal, zoals ze dat in het Holland zeggen, gearriveerd in de wereld van de living statues. Nu nog Jans even naar dat festival. Dat 30 april is dat. In de stad Kerkhof. Dat had al Jans zelf georganiseerd. Dat, met sponsors en dat financiert zich Jans zelf. Dat is natuurlijk Jans bezongen. Wat ik daarover je lezen had. Vertel toch nog een paar zinnen over de hoe of de mam. Nou ja, het Patou had ooit aan je over, ik wil een zeer Kerkhof storen. Ja. En toen dacht ik, ja, eigenlijk moeten we dat kunnen regelen. Met name omdat, toen is er maar Jans van u breuzelen, van er is niks te doen. Maar dan denk ik, ja, je kunt het allemaal bij anderen leggen. Dan moet ze misschien zelf een jeetje doen. Ja. Dus dat was voor mij ging reden. Om het Patounspas te doen, maar ook dat ik denk van, dan kunnen ze het schon een keer gaan. Ja. En zo ben ik inderdaad met de Patrick gekomen en die waren ook enthousiast. En zo Frans het stappen je zet. Maar Patrick Eipelaar van de gemeente, van Beleefkerkraad. Van Beleefkerkraad, ja. Of is allemaal een soort van standbeeld van Beleefkerkraad. Ja, vermoeden misschien wel een standbeeldje hebben een keer gewoon. Ik moet zeggen, ik heb me erop verkeken, want het is een grote organisatie, maar met fijn nu en begin die me het helpen zijn, kunt dat Jans jood. Ja. En dat is, het is ook gratis toegankelijk, of moet ze nog entree betalen? Nee, het is gratis toegankelijk en dat is ook wat voor hier wel, hè. Ja. Dus die is heel vaak van die evenementen moeten jullie entree betalen, maar dat willen we absoluut niet, want we willen eigenlijk voor iedereen het toegankelijk zien. Wat natuurlijk wel is, zo'n interactie met het beeld begint door een muntje te werpen. Ja. Dus wat verwalen jullie vragen van, neem je muntjes mee, dat hoef je geen euro's te zien, voor van het zijn zullen ze het ook al. En dat gaat dan naar de organisatie, zoals ze kunnen zeggen? Nee, dat geld wat ze in het putje krijgt, dat is voor het beeld zelf. Wanneer ik naar het Patou kijk, het Patou heet dat geld allemaal voet aan een goed doel. Patou sponsort maar een goed doel. Pakt zich meestal een paar optredens bij je, en maar dat geld wat het dan had. Ja, dat die het aan een goed doel voor bedenken. Zo. Ja. Dat is wel erg zet, wat ze dat zo deed. En het ligt me een geweldig evenement, een geweldig voorjaarsevenement. Een keer gaan al die standbeelden en hopelijk brengen de lui veel muntjes met. En wat het allerschönste natuurlijk is, Patou, dat is dat zo'n jong vrouw wie stoep is, zo'n jong meisje wat stoep is, zo'n initiatief neemt en dat dan ook nog uiteindelijk, samen met de man natuurlijk, samen met Angelu, maar dat is die idee, ze samen naar de werkelijkheid brengt. Ik denk dat verdient natuurlijk op dat 30 april extra applaus. Bedankt voor dit leuke gesprek. Ik hoop dat ontzettend veel u komen kijken op de 30 april naar het Living Statue Festival in ons schöne stad Kerkhof en brengt vooral een muntje met voor het Patou. En wie het er staat, dat wisten we nog niet. Dat blijft nog even een geheimnis.
We hebben een hele interessante gast in ons midden voor Beleef Kerkrade TV. En ja, u merkt, ik ga weer Nederlands praten. Dat heeft met de volgende gast te maken, want die wil graag Nederlands praten. Komt uit Heerlen. Nou ja, daar zeg ik dan verder niks meer over, maar we praten gewoon Nederlands. René Zijber, hartelijk welkom. Jij bent van IBA Parkstad. Ja. Zeg je het zo of niet? Ja, IBA Parkstad. Ja. En ik heb er wel wat over gelezen natuurlijk, om een klein beetje voor te bereiden op dit programma. En denk ik, ja, hoeveel mensen zouden u weten wat IBA betekent? Wat is IBA? Ja, dat Parkstad. is natuurlijk vragen naar de bekende weg, dat weet niemand. Ja. Daarom ben ik ook blij dat ik dat even kan toelichten. IBA is eigenlijk een afkorting en staat voor Internationale Bauausstellung. Ja. En dat is een begrip zoals we horen, dat komt uit Duitsland. En dat is inderdaad een begrip meer dan 100 jaar oud in Duitsland. Wat is nou een internationale bouwausstellung? Ja. Sommige mensen denken dat het een bouwbeurs is of iets met een tentoonstelling. Maar het is een instrument om een gebied te helpen te transformeren. Dat is voor het eerst aan het begin van de vorige eeuw in Duitsland toegepast. Is daarna heel vaak herhaald in Duitsland. En is dat ontstaan eigenlijk na de Eerste Wereldoorlog? Of ja, daarvoor al. In 1904 was de eerste. Ja. En dat had te maken met grote transformatieopgaven. Ja. En ja, zoals gezegd, dat hebben ze toen toegepast. En dat was succesvol. En hebben ze daarna herhaald. Wat is dat nou voor een instrument? Door te investeren in een gebied. Dat was in eerste instantie in de omgeving en gebouwen, probeerden ze dat gebied op een hoger kwalitatief niveau te brengen. In de loop van de tijd heeft dat instrument zich ontwikkeld richting een uitgebreidere aanpak, waarbij ook sociaal-economische vraagstukken een rol spelen. En dat is eigenlijk IBA Parkstad. Ja. Wij richten ons op de regio Parkstad en proberen door ingrepen met instrumenten het gebied te transformeren naar een volgende fase van hopelijk veel voorspoed. Ja, precies. En hoe is dat zo ontstaan? Want dan moet iemand op een dag gezegd hebben, laten we beginnen met IBA Parkstad. Ja, dat vindt zijn oorsprong in de regionale tussen 2002 en 2008. Die was grensoverschrijdend, daarom heette die Euregionale. Daar werkte toen iemand, meneer Volmar Belhey. Die is naderhand bij Parkstad gekomen en die zat op de fiets met de huidige directeur, Matthäus Severijns. En die zei toen op de fiets, het personeelsuitje was dat, misschien is dat wel een goed instrument om ook toe te passen in Parkstad. En vanaf ongeveer 2009 hebben ze gelobbyd in Duitsland om zeg maar de titel te mogen voeren van IBA. Ja. En in 2012 ongeveer heeft Duitsland gezegd, nou we hebben daar vertrouwen in, jullie kunnen dat toepassen. En in 2013... want dat stempel mag je niet zomaar het is een kwaliteitsstempel. Ja. En daar zit ook een zogenaamde competentstelle die dat beoordeelt, of je ook aan die kwaliteitseisen voldoet. En dan is dan een bepaalde termijn aan verbonden. Hè? Je hebt dan zoveel jaren de tijd om er iets van te maken. En dan dat varieert een beetje, dat is tussen de 5 en de 10 jaar. De meest bekende IBA is IBA Emscher Park in de voormalige steenkolen- en staalgebied, het Ruhrgebied. Ja. Dat was een periode van 10 jaar. Wij zijn gestart in 2014 en ons jaar waarin we laten zien wat al die projecteigenaren nu gerealiseerd hebben, dat is nu, dat is het Expo-jaar. Expo-jaar, ja. En dat is bij ons na 8 jaar, dat was eigenlijk na 7 jaar, maar door corona is dat een jaar uitgesteld. Ja, en dat gaat nu gebeuren in 2022. Ja, we zijn al begonnen, 27 augustus, vorig jaar met de start van Cultura Nova. En dat loopt door tot en met 4 september. Oké. Ja, daar komen we misschien nog zo even aan het einde. Volgens mij is het zo dat bestuur van IBA Parkstad wordt gevormd door de gemeentes, eigenlijk, door de gemeentes van Parkstad. 7 gemeentes en de provincie. En de provincie. Die vormen samen IBA Parkstad. Ja. En ze hebben voor de vorm een BV gekozen, een besloten vennootschap. Ja. Dus de gemeentes, die 7 en de provincie, die hebben geld ingelegd en tegen de organisatie gezegd, zorgen jullie nou dat er een goed programma komt. Ja.
En wat gebeurt er nu met IBA Parkstad in Kerkrade en met VI dan? Hè? Want dat is het onderwerp van een ons van de bekendste gesprekje. projecten in Kerkrade is VI. Dat is een schitterend project. Ik ben er onlangs 2 keer naar binnen mogen gaan. Ja. Het is in de basis een sporthal en een zwembad. Ja. Maar het is eigenlijk veel meer. Hè. Het is schitterend ingepast in het landschap. Er is een hele mooi stedenbouwkundig ontwerp gemaakt. Dat is door de architect doorvertaald in een gebouw. En in dat gebouw komt ook een innovatiehub. Je hebt straks een sporthal, een zwembad. En er wordt ook gekeken hoe kunnen we nou de levensomstandigheden verbeteren zodat mensen gezonder leven. Hè. Dat ze langer leven, gezonder leven. Ja, maar dat innovatiecentrum, is dat wat is dat? Is dat een wordt er een praktische invulling aangegeven? Ja, dat is heel praktisch. Hè. Het innovatiecentrum gaat uit van de kracht van de inwoners, van de ondernemers, van de sportverenigingen. En kijkt welke methoden zijn nou succesvol in het verbeteren van de levensverwachting, de gezondheid van mensen. Ja, en, er wordt natuurlijk gekeken, en dat wordt dan toegepast op een kleine schaal. Is het succesvol, wordt het uitgebreid. Ja. Werkt het niet, dan wordt het ook beëindigd. Ja, en het moet ook Parkstad breed gaan werken. Ja, ook het VI-project in Kerkrade. Je hebt een gebouw nodig, nou dat is fysiek gebonden. Maar we hebben samen met de provincie, de stadsregio en de gemeente Kerkrade gezegd, het is ook belangrijk dat we iedereen uit Parkstad erbij betrekken. Want de vraagstukken die in Kerkrade leven, die leven ook in Heerlen en Landgraven, Brunsum en eigenlijk in heel Zuid-Limburg. Ja, maar we scoren natuurlijk nooit zo goed op de lijstjes. Hè, dat is wel de bedoeling dat we verandert. Dat gaan veranderen. Dat is niet iets wat van vandaag op morgen gebeurt. Nee, natuurlijk niet. Daarom hebben we ook gezegd, je moet minstens 10 jaar dat programma willen uitvoeren. Ja. Dat is natuurlijk een stevige uitdaging voor alle betrokkenen. En geduld. Om je voor 10 jaar vast te leggen en geduld te hebben en constant met die verbetering bezig te zijn. Ja. Nou, het is wel gelukt. Hè. De gemeente Kerkrade heeft daar een schitterende rol in gespeeld. De provincie, stadsregio en ook IBA. Hè. En we hebben ervoor gezorgd dat ook andere gemeentes de meerwaarde van dit concept inzien. Ja, ik denk dat mensen zeker hier in Kerkrade heel nieuwsgierig zijn over hoe gaat dat er nu allemaal uitzien. En volgens mij is dat binnenkort de gelegenheid om het wat... Ja, dan heb ik inderdaad goed nieuws. We hebben iets dichterbij. Op 23 en 24 april hebben wij de IBA Open Dagen, of eigenlijk IBA Open Weekend. Er zijn in heel Parkstad dan zo'n 30 initiatieven te bezoeken, waaronder VI. En we hebben al een klein voorproefje gehad een week geleden. Toen was het op, ik dacht zaterdag open. En toen waren er al 1500 mensen die kwamen kijken. En wij verwachten dus in dat weekend, 23 en 24 april, dat heel veel mensen komen kijken naar dat schitterend gebouw en dat mooie initiatief. Ja, dat wens ik natuurlijk IBA en alle mensen toe, dat ze daarvan kunnen gaan genieten binnenkort en het kunnen zien. Want aan IBA komt ook weer een natuurlijk einde eigenlijk. Hè? En het is een en dan moeten we het zelf doen. Het is een ingreep voor een aantal jaren. Dat wisten we vanaf het begin. Hè? Dus we wisten ook van er komt een moment dat het ophoudt. Maar we hebben er alle vertrouwen in dat de projecteigenaren die nu allerlei mooie projecten hebben opgestart, dat die dat zullen continueren. En dat meteen ook een vliegwiel zal zijn voor weer nieuwe initiatieven in de toekomst. Nou ja, dat vliegwiel voor de toekomst en dat vertrouwen, dat is denk ik wel een mooie slotzin om dit boeiende gesprek af te sluiten over IBA en over VI. En in de hoop dat een hoop mensen in Parkstad weer wat meer kennis hebben opgedaan hierover. Ja, ik hoop het ook. En mochten mensen naar aanleiding van de uitzending vragen hebben, meld je gerust bij IBA. Kijk op onze website, daar vind je alle informatie. En we hebben ook een hele mooie app die je kan downloaden. En op die app kan je bijhouden, heel actueel, welke activiteiten er zijn op welk moment. Ja, want het lijkt soms natuurlijk wat ver van mijn bed, maar dat is het helemaal niet. Integendeel, het gaat je echt persoonlijk aan. Ja. En daarmee komt ook een einde aan dit gesprekje. En hopelijk zien we elkaar op de open dag van IBA. En zien we u in Kerkrade achter het Raadhuis, 23 en 24 april.
Hoi, ik ben Diana Ramakers, ik ben de eigenaar van het bedrijf Light & Space en ik ben lichtkunstenaar. Nou, ik ben hier geboren in Kerkrade, ik ben hier opgegroeid en ik werk ook als kunstenaar hier in de stad Kerkrade in mijn atelier. Ik ben een zogenaamde hybride kunstenaar. Ik maak kunstwerken voor tentoonstellingen, onder andere in het International Art Center in Tokio. Maar mijn werk vind je ook in een galerie in Eschweiler. Nou, de stad Kerkrade heeft mij heel veel gelegenheden geboden en kansen geboden om kunst te maken. Bijvoorbeeld hier waar we nu voor staan, het kunstwerk voor de Martin Buber plaketten. Dan heb ik nog een kunstwerk gemaakt voor het Stadspark. En niet te vergeten het kunstwerk voor de historische spoorbrug, de Locht. Daar kreeg ik de gelegenheid, en dat was ook echt fantastisch vond ik, om voor die oude brug, die echt een van de weinigen nog in Europa is die op die manier gebouwd is, om daar een lichtkunstwerk voor te creëren. Dus dat maakt het voor mij heel bijzonder. Kerkradenaren moeten weten dat het heel interessant is om hier iets te doen, want we liggen als een soort spin in het web in de regio tussen Duitsland en België ingeklemd. Het geeft ongekend veel mogelijkheden voor jezelf als ondernemer, maar ook als een soort van actieradius, een publiek wat je bereiken kunt. En dat maakt het heel speciaal en heel aantrekkelijk voor mij als lichtkunstenaar, maar ik denk ook voor andere ondernemers om hier te opereren in deze omgeving. Van het ene kunstwerk, de prachtige spoorbrug op de Locht, dames en heren, en ik spreek Nederlands, want dat heeft te maken met de volgende gast. U weet, we zitten op Nieuw Erestein, ook natuurlijk een schitterend kunstwerk geworden in het Limburgs landschap. En dan komen we automatisch terecht bij de volgende gast en dat is Edmond Staal. Hartelijk welkom Edmond. Dankjewel. In onze uitzending. Je werkt bij het Stichting Het Limburgs Landschap. Ja. En ik denk dat heel veel mensen misschien helemaal niet weten wat het is. Wel ervan gehoord hebben, want dat doet bijna iedereen natuurlijk. Maar wat is het eigenlijk? Kan je daar op de eerste plaats? Nou, we bestaan al 90 jaar. Dus 90 jaar? Die hadden ons wel een keer kunnen tegenkomen. Ja, dan moet je het wel weten. Ja, we zijn een particuliere stichting en wij beheren met geld van de Limburgse samenleving natuurgebieden en de bijbehorende monumenten door heel Limburg. Van Gennep tot in Epe en van Weert tot in Roermond. Overal liggen natuurgebieden van het Limburgs landschap. En die zijn allemaal opengesteld voor bezoekers. En we hebben ook heel veel monumenten. Ja, dit is een prachtig voorbeeld daarvan. Ja. En waar zijn we hier? We zitten nu in Erestein. Nieuw Erestein, maar toen we hier te hulp geroepen werden door de gemeente, was het een volledige bouwval. Dat kun je op de oude foto's ook zien. Dat stond op instorten. Hier kon je niet meer veilig in deze ruimte. En we hebben eerst dit gedeelte, de oude schuur van de boerderij, gerestaureerd. En dat is nou een brasserie geworden. Het is leuk om daar eens even te gaan kijken. Ik denk dat we gewoon gelijk maar die kamers pakken en lijkt me het leukste. Op stap gaan hier. Precies. Ja, oké. Edmond, waar zijn we nu? Vertel. We zitten nu in een gedeelte van de oude boerderij. Die is ook een tijdje woning geweest. Ja. Maar het was uiteindelijk toen wij het kochten, zie je op oude foto's, een volledige ruïne. Ingestort, geen dak meer. En toen zijn we aan het werk gegaan. En nou eens kom maar kijken, een hele gastvrije brasserie geworden. Waar wandelaars en groepen terecht kunnen om te eten, te drinken. Nou, en hoe gastvrij kun je ontvangen worden als hier? Hè? Ja, je zei net een gastvrije brasserie. Hè? En als je dan hier om je heen kijkt, dan kan je nauwelijks voorstellen dat van deze ruïne die je op die foto's ziet, dat dit zo geworden is. Dat is echt... En je kunt dit hele gebouw zien dat het zijn eigen geschiedenis vertelt. Ja. En natuurlijk, dat zie je hier, dat we ook natuurlijk de geschiedenis van Kerkrade met de mijnen erbij hebben. En we hebben hele originele lampen gemaakt van allemaal mijnlampen die we van mensen uit Kerkrade en omgeving hebben gemaakt. En daar hebben we deze kroonluchters van gemaakt. Dus er zit het hele gebouw vol verhalen. Prachtig. We zijn buiten. Ja, lekker hè, met dit weer. Prachtig. Dit is de binnenplaats van de oude boerderij. Dus eigenlijk wat je om ons heen ziet hier, dat is de boerderij en die is uit 1753. Dat is eigenlijk het oudste gedeelte. Ja. En dan kijk je naar de villa en die is een stukje jonger. En die is dus niet meer die hoorde niet meer bij de boerderij. Dat was echt de adellijke familie die daar woonde. Ja. En hier werkten de boeren. En die villa is echt fantastisch geworden. Kom maar eens mee kijken binnen. Okay. We staan in de hal van de villa Nieuw Erestein en daar valt je ook gelijk op een stukje stukwerk.
En het lijkt alsof ze het vergeten zijn, maar ik denk niet dat dat zo is. Nee, dat klopt. Kijk, we zijn natuurlijk met de restauratie begonnen en doe je heel veel onderzoek naar de geschiedenis en naar de bouwhistorie van dit pand. Dus niet alleen wie heeft er gewoond, maar hoe hebben ze gewoond. En dit is een stukje en dan kunnen we laten zien hoe in de loop van sinds 1830 er iedere keer een nieuwe kleur op de muren is gezet, om de mode veranderde. Ja. Nou, op basis van dat onderzoek hebben wij dan gekozen, oké, dan gaan we terug naar die en die periode. En dat zie je ook eigenlijk aan al het houtwerk. Dat is in die originele tinten uit een bepaalde periode teruggeschilderd. En we kunnen dat ook laten zien aan de behangen. Dan moet je even de kamer hier achter zien, die is echt indrukwekkend. Moet je eens kijken hoe mooi die geworden is, want wat we met de verf hebben gedaan, hebben we ook met de behangen gedaan. En deze kamer is ook ingericht met behangen uit die, zeg maar, 1830, 1840, om die oude sfeer terug te brengen. Maar op de oude foto's zie je wel dat we enorm hebben moeten restaureren om deze zaal weer deze sfeer te geven. Maar eigenlijk leef je nu in dit vakantiehuis, hè, want dat is het nu. De sfeer zoals de familie Cornelie in de 19e eeuw, begin van de 19e eeuw hier woonde. Dus dat behang, daar kan je even zeggen, zo zag het er toen uit? Dat weten we niet precies, maar we hebben allemaal verschillende soorten behang over elkaar gevonden. En die kunnen we maar niet meer kopen. Hè? Nee, dus deze nieuwe behangen die zijn helemaal gebaseerd op die originele behangen. Ja, iets heel bijzonders aan Nieuw-Erestein, en waar ook veel posts over gekomen zijn op de socials, is de rode kleur buiten. De echt opvallende rode kleur die je gelijk uit de verte al ziet. En hier zijn we op een plekje aangekomen waar die rode kleur mooi verklaard kan worden. Dat klopt. Heb je helemaal goed begrepen. We weten van oude foto's dat de villa ook een tijd lang wit is geweest. Dat was toen even modern, in het begin van de vorige eeuw. Maar na de oorlog is er dat eigenlijk al voor het grootste deel af. En toen wij dit gedeelte moesten slopen van het pand, kwam op de oudste lagen, en dat zie je hier heel goed, zie je dat de bakstenen heel dik rood gevoegd zijn. Ja. En dat was voor de vakmensen uiteindelijk de reden voor het advies. Maak de villa rood, want hij moet anders zijn dan de boerderij. En toen hebben wij gekozen voor de oudste kleur en dat is rood. En in de beginfase is dat heel fel. Dat wordt geleidelijk aan, zie ik na een jaar al echt al een stukje grijzer. En dan ziet het er al ouder uit. Maar het is dus helemaal de oorspronkelijke kleur. En in ieder geval is er weer over nagedacht. Hier is over alles nagedacht. Dan mag over elke vierkante centimeter hebben jullie nagedacht. Dan mag je van het Limburgs landschap verwachten. Ja, ik had net al bedacht, ik ga hier niet meer weg vandaag. Dit is zo uitnodigend, dit zeg maar vakantiewonen gedeelte van Nieuw-Erestein. Want dat is het eigenlijk, hè? Ja, het is herbestemd als een vakantiewoning. Ja. Omdat als je het verhuurt aan een familie, dan doen die de deuren op slot, dan kan er nooit meer iemand in. Ja. En op het moment dat wij nu ieder weekend aan andere mensen verhuren, genieten iedere mensen van de schoonheid van Nieuw-Erestein en Parkstad. En je ziet dat we het heel comfortabel ingericht hebben, ook weer met verantwoorde behangen. Iedere slaapkamer heeft een eigen badkamer. En omdat je met een groep zit, is het eigenlijk per persoon heel goed te betalen. Het is goedkoper dan een hotel. Ja. En je hebt je eigen vrijheid. En via Jean Vacances kun je het huren. En die regelen dan verder alles. En, want dat is niet zozeer ons vak, daar zijn andere mensen beter in. Maar je ziet wel, dit is top natuurlijk in Parkstad, dat je op zonniveau kunt verblijven. Ja, dat is fantastisch. En je kan hier echt met 22 mensen, zo kan je makkelijk terecht. Ja. En de keukens, alles is erop voorbereid. Ja. Iedere kamer heeft eigen sanitair, dat je privacy hebt. Ja. En het is volledig historisch verantwoord ingericht. Nou, wat wil je nog meer? Nee, in zo'n mooie omgeving als de Amstelvallei. Je hebt het allemaal voor de voordelen hier. Ja, ik zei het, ik ga niet meer weg. Nou, hier is je bed dan. Ik ben nu 1 keer hier, dus we gaan er lekker bij zitten, denk ik. Ja, dan kan ik je wat uitleggen over de isolatie van dit pand. En die is echt uniek. Ja, want ik heb er ook een klein beetje over gelezen dat dit echt in Nederland voor dit soort gebouwen een unieke restauratie is geweest. Zeker als je het hebt over duurzaamheid. Ja, en dat is altijd te complex bij je monumenten. Hoe verduurzaam je die? Hoe wil je van het gas af? Nou, we willen hier ook geen gas. En wat we nu gedaan hebben, dan denken mensen, dan gaan ze zonnecollectoren op het dak leggen. En die hebben we hier helemaal niet. Maar toch gebruiken we de zon. En dat kun je aan 2 systemen zien. Dit zit onder al onze dakpannen. Gelijk onder de pannen? Meteen onder de pannen. En daaronder kan het ruim 70 graden worden als de zon daarop staat te branden. En de warmte van de dakpannen gaat in deze aluminium stripjes zitten. En als je nou goed kijkt, zie je dat hier een buis in zit. Ja. En daar stroomt de vloeistof doorheen die de warmte van onder de dakpannen in de grond opbergt.
Ook de warmte van de koelkasten, van de brasserie. Alle warmte die we over hebben, gaat opgeslagen in de bodem. Ja. Als we hem dan nodig hebben, pompen we hem weer terug op en kunnen we hier dit hele pand met lage temperatuur radiatoren, met vloerverwarming kunnen wij het pand op temperatuur houden. Dit is het ene systeem. En een soortgelijk systeem is dit. Hier stroomt ook de vloeistof doorheen. Die hebben we naast elkaar om ze te kunnen vergelijken. Ze maken niet veel in de opbrengst. Maar het zorgt er hiervoor dat deze villa geen zonnecollectoren nodig heeft. En dat we hier zeer, zeer duurzaam werken. En dan is een van de uitgangspunten, en dan moet je even kijken hoe dik dat dit is, de isolatie. Alle bouwen, alle muren aan de buitenkant hebben deze isolatie. Maar dan moet je eens goed kijken naar het plafond. Dan zie je dat we daar hele mooie sierlijsten hebben. Ja. Maar ja, en die waren nog? Die waren soms zijn ze gerestaureerd, soms waren ze er nog helemaal. Ja. Maar dat gaat natuurlijk niet als je dan die muur isoleert. Nou, daarboven in de hoek, bij de gordijnen, kun je heel goed zien dat de muur tot bijna aan de sierlijsten opgedikt is met isolatie. Dus eigenlijk een muur voorgekomen, isolatiemuur. Precies. Ja. Maar je ziet, het valt eigenlijk helemaal niet op. En toch is het hele huis op die manier geïsoleerd. En als je naar de ramen kijkt, dan zie je dat we in alle ramen hier isolatie hebben zitten. Maar veel dunner dan bij jou thuis. Ja. Dit is voor monumentenspouw. Dat is heel dun, omdat we anders nieuwe kozijnen erin hadden moeten zetten. En dat willen we natuurlijk niet. Dus hier zit wel dubbel glas in. Maar speciaal voor monumenten. Het kost wat extra's, maar daardoor is die villa nog wel klaar helemaal voor de toekomst. Helemaal. Ja, en kan je dit nu ook thuis? Kan dat ook thuis? Ja, maar ik ken nog geen voorbeelden. Dit is extreem vooruitstrevend. En eigenlijk denk ik bij jou thuis dat een gewone zonnecollector makkelijker is, goedkoper is. Maar dit bij zo'n monument is dit... Ja, maar ook niet altijd even mooi, die platen op het dak. Dat is aan iedereen zijn smaak. Ja, dat zeg ik nu even. Op persoonlijke titel. Ja, we zijn gekomen, jammer genoeg, aan het einde van deze rondleiding hier over de hoeve en de villa Nieuw-Erestein. En hier kan je pas zien buiten, hier voor deze prachtige hoofdingang, hoe dit verankerd ligt in onze Amstelvallei. Heel erg onbekend, merk ik in mijn contacten met het publiek. Ja. Ze kennen die mooie plekje, verwachten dit in Kerkrade helemaal niet. Maar je moet je hier voorstellen, die Amstelvallei met de hellingbossen, de bronnen, natuurlijk de Kranenweier, wandelpaden, fietspaden. Genoeg ruimte voor een dag uit als je hier bent. Horeca is er vlakbij, koffie en vlaai is er, lekker eten is er. Dus komt naar die Amstelvallei. En mensen gaan het nu ontdekken door de publiciteit. Daar werken jullie weer aan mee. En hoe meer mensen ervan genieten, hoe blijer het Limburgs landschap is. Ja, tuurlijk. En hoe blijer we allemaal worden uiteindelijk. Precies, toch hè? En dames en heren, en daarmee zijn we ook gekomen aan deze uitzending van Bleef Kerkrade TV. En misschien dat ik nu een plat afmoelen. En ik ben onnewoord, dus er moet vlot hij komen kijken wie Sonnetje worden is met hartstikke dank aan de stichting Limburgs Landschap, de nieuwe eigenaar van Nieuw-Erestein, die dit voor ons alle nieuw, voor alle lu in ons land enig en wie te boezen mogelijk had gemaakt. Komt je nissen van Nieuw-Erestein, komt je nissen van de Amstelvallei, blief je nissen van Bleef Kerkrade TV en dan zien vuurstrom terug op de 1 mei, want dan is de volgende uitzending. Adieu.